Hannes van 2009. Hoe zou het er ook alweer met een Hannes? Immers verdient een Hannes, als hij boete ziet schuld, duchtig kloers. Zoals bijvoorbeeld het echtpaar op de Vlis. Dat zich zo vierstig ergert aan de schommel op het pleintje. Die schommel stiert op blijkbaar zo dat die zondig weer katst en dat die kat daar bij uur in de kamer schiet. Maar ja, als je in zo'n buurt gaat wonen, dan bestaat het risico dat er jonge mensen zich vestigen, dat die klein kinderen hebben of krijgen, en dus door nou een keer een speelveldje kunt. Met schommel. Dus geen Hannes voor die mensen. Daar kunnen we bij dat ze blij moeten zien dat ze er niet woonden toen de Vlies er nog was, want toen wordt er gewipt. Maartje Dijkmans heeft een Hannes kunnen krijgen. Als straks de Floriade er is, dan moet er een toegangsweg komen. En laten de plan nou zo zien dat de weg precies over zijn pand kunt lopen. Over zijn parenclub. Dan wordt dus exploitatie natuurlijk lastig. Dan moet het pand weg. Maar ja, hij moet bedenken, het blijft voor de gemeenschap. En dan moet er nog een naam bedenken voor zo'n toegangsweg. De Zaarweg vind ik te simpel. De Paarweg doet ook te veel denken aan de alle bestemmingen. Het moet een beetje een internationale uitstraling hebben. Het moet een beetje passen bij een andere weg. Tradeport Lane. En dan denk ik zelf aan het historisch verantwoorde Lovers Lane. Maar Maartje Griet en Hannes niet. En dat wil er niet iedereen van hebben. En geen paarden. Maar wie krijgt er wel een Hannes dit jaar? Er is van alles gebeurd. Willem-Alexander wil een villa bouwen in Mozambique en kreeg ze op Sinai. Gert Leers wil een villa kopen in Bulgarije en struggelt over zijn eigen integriteit. Paul Geurs wil wethouder worden en struggelt over Birgit op de Luik. Leon Frisse struggelt over FC Limburg. Nou struggelt hij niet echt, hij wordt meer getackeld. Jan Nappe struggelt over zijn woord als hij het op de verkiezingsavond heeft over reisbureaus in plaats van stembureaus. En de manier waarop hij schrikt als Birgit vertelt dat ze een speeddate doet. Camille Eurlings struggelt over zijn tunnelvisie. En als Limburgse gedeputeerde struggelde Has over de declaratieaffaire. Maar alleen Herman Vreije veld gaans. Dat heeft niks met declareren te maken. Afgelopen jaar bleek dat als gedeputeerde gemiddeld in 2008 zo'n 20.000 euro aan onkosten, representatiekosten, reis- en verblijfkosten, schnitzels als deurmattenkosten, tassen koffie en rokers peppermuntkosten gedeclareerd hebben. De graaikultuur was het overal zo over hebben. Als je onder het middageten en een keer belt, dan heb je een werklunch, kassa. Als je op vakantie een collega tegenkomt, dan heb je een studiereis. En dan hebben we ook eerder in Horst Gert Driessen en die declareert net geen 9.000 euro. Zowat het carnavalistisch bedrag van 11.000 euro onder het gemiddelde. Die doet zichzelf tekort, of beter, die wordt zichzelf tekort gedaan door zijn bunnekes bewaard mens. Wat kun je van 11.000 euro doen? Je moet maar eens bij je stenen te halen reizen. Maar ja, dat doet hij al, Horst Maastricht. Dat is niet even de deur, zeker met 2 tunnels. Ikzelf zou er een bureaustoel van kopen. Maar ja, je moet er wat declareren, dus er schiet er niks meer op. Ger, wij vinden het geweldig. Waar zit Ger? Ger is kwijt. Daar zit Ger. Wij vinden het geweldig dat je zo'n bescheiden declareerder ziet. Dat je ondanks het feit dat je vast hebt gezet, toch hier vanavond kunt zien.
Je hebt vastgezet in een lifttoes. En wij hopen dat je komend jaar ook best doet om een beetje afsluiting te krijgen bij de rest. Want deze afgang willen wij als Horstenaren nimmer meer meemaken. Gewoon een beetje stadsdeclareren. En dan wil ik volgend jaar beneden naar het Mien Hofman effect. Hoe ook je gekomen zit. Haal het goed bij. Ik wil Ger naar voren verzoeken. De prins even naar voren verzoeken. Stuurt er al goed, ja. Stuurt het goed mee. Kom even erbij. Den Hannes is dit jaar ook weer gemaakt door Al Jacobs. Het stelt 2 gedeputeerden voor. Over één gedeputeerde met heel veel geld voor zich en een andere gedeputeerde met het rugnummer gedupeerde. Wij danken Betty Jacobs voor het feit dat ze haar kaartzetten beschikbaar heeft gesteld. Er ligt zelfs een dubbeltje bovenop. Ger, proficiat. Misschien wil je nog iets zeggen tegen de rum. Ik moet één ding zeggen, ik ben kapot van deze prijs. Ik bedoel, wie krijgt nou zo'n mooie prijs? En ik heb eigenlijk gezegd, ik wil eigenlijk, als je zoiets krijgt, dan wilde dat volgend jaar nog wel hebben krijgen. En ik heb begrepen dat de tour niet gelukt is, maar uiteindelijk moet er wel de ambitie hebben om dat wel te krijgen. En ik toch, als ik nou goed mijn best doe, en mijn creditcard vandaag is kapot knip, ik zie er schieren in de zaal. Ik zal eens kijken wat mijn creditcard heb trouwens. Och, daar heb ik mijn rol erop. Ik zat gisteren in een auto van de collega. Loopt in, heb ik die meegenomen. Maar ik word toch bezig met mijn creditcard, maar geen schier, denk ik. Hè. Echt? Wim, wil eens even. Want als je toch de prijs nog een keer wilt winnen en uiteindelijk ambitie moet hebben, vind ik, dan kan ik hier ook die creditcard wel even kapot knippen. Dus even kijken. Dan heb ik volgend jaar weer een goede kans dat ik hem ook wel meedoe. Bedankt. Hier is het voor. Nou mensen, nogmaals van harte bedankt. Wie hij dat gedacht. Dank aan al diegenen die het voorbereid hebben. Aan de Kloscommissie. Aan Tilly die dat natuurlijk heeft voorbereid in opdracht van Romee. En hij zit hier altijd. Maar al diegenen die er over nagedacht hebben. Ik moet ook zeggen, ik vond dat zo fijn. En dat is ook de reden dat ik hier een rondje aanbied vanavond. Ik zei het straks nog tegen de kastelein. Ik zei, ja, maar dat hoeft helemaal niet. Maar ja, ik zeg dat deze keer niet. Ja, ik heb net de creditcard doorgeknipt. Dat giet ook eigenlijk niet. Jammer. Maar ik hoop in elk geval, beste mensen, dat er plezier is in de Dreumel, dat dat vandaag is, dat dat ook in de komende weken is. En met zo'n Kloscommissie en met zo'n publiek kan het niet verkeerd worden. Allah!